zijn in El Saler. El Saler is een strand. Je hebt heel veel stranden bij Valencia. Het ligt een beetje in het natuurgebied. Het is vandaag tweede paasdag, het is op maandag. En in Spanje gaat dan iedereen eigenlijk met familie ergens eten. We waren op weg naar het strand, zijn we nog steeds. Maar we liepen bij een stukje bos en we zagen eigenlijk echt overal in één keer alle families zitten te eten. Echt super gezellig, dat zie je nooit eigenlijk in Nederland. Tenminste, zoveel families bij elkaar. Toen dachten we, nou dan gaan we hier ook maar even ons eigen eten op peuzelen. En jij hebt dit gehaald bij de... Je hebt dit gekocht bij de pasteleria. Het is een empanada, maar ik weet helemaal niet wat erin zit. Ik ga eens proeven. Heerlijk. We hebben net dus even iets kleins gegeten en nu gaan we naar het strand en daar gaan we ook nog even lekker door eten. Na een dagje strand wordt het tijd voor een canja bij de bar Ca Pepe. Salut. Nou, ik ga het dan weer proberen. Ik heb mijn papieren bij me voor mijn NIE-nummer. We zijn een kleine week verder. Het is wel Pasen geweest, dus ik weet niet zeker of het gaat lukken. Ja. Dit is hem. En nu denk je misschien, waarom ben ik hier nou zo blij mee? Maar dit is eigenlijk het heilige nummer in Spanje waar je alles mee kan. Dus we kunnen vanaf vandaag lekker gaan bellen en ons eigen huisje gaan zoeken. Ik ben even aan het kijken naar websites voor huizen in Valencia. Ik heb net een e-mailtje gekregen van WSC Trading dat we morgen het appartementje kunnen bekijken. Ja, we hebben net ons eerste huisje bezichtigd. Super spannend natuurlijk. Het is daarboven bij een balkonnetje. Echt een superleuke buurt, midden in het centrum, maar het was echt veel te klein. We werden eigenlijk allebei een beetje claustrofobisch en Maarten die zei we gaan elkaar de hersenen inslaan als we hier gaan wonen. Lijkt me geen heel goed idee. Dus we gaan, nee, deze laten we ons voorbij gaan. We zijn hier even bij een tentje, El Jardín del Mar. En we eten even wat tapas. Even lekker tussendoor. We hebben wat ensalada mixta, croquetas de pollo en patatas bravas. Even lekker tussendoor. Nou, nieuwe ronde, nieuwe kansen. Vandaag gaan we weer een huisje bezichtigen. Gisteren heb ik contact gehad met een man, heb ik even gebeld. Daarna via de WhatsApp een afspraak gemaakt voor vandaag. En het is in Calle de la Mar. En nou, we gaan het even bekijken, hoe en wat. Zo, we hebben net een huisje bekeken. Het was echt heel erg mooi. Een mooie woonkamer, een mooie keuken, een mooie slaapkamer, 2 badkamers. Het was echt heel mooi en groot, maar het kostte gewoon best veel. En je moet gewoon heel veel op de eerste dag zeg maar, betalen voordat je erin gaat. Dus dit gaan we niet doen. Op naar een ander appartement. Hola, soy Ana de mensaje de WhatsApp. Sí, la chica en el bar me dijo que usted tiene pisos de alquiler o no.
Nou, dit was eventjes goed voor mijn Spaans. We waren gisteren in een bar. En daar vertelden wij aan de vrouw die daar werkte dat we op zoek zijn naar een huisje. En toen zei ze, oh nou, ik ken wel iemand die verhuurt huisjes. Heeft een nummer gegeven, die mevrouw heb ik nu net gebeld. En die heeft inderdaad een appartement. Kunnen we vanaf volgende week bekijken. Ze wisten alleen niet zeker of het gemeubileerd is. Nou ja, we hebben volgende week even contact. Kunnen we gaan bekijken en wie weet is het wat. Het is maar €500. En midden in het centrum. Interessant. Even afwachten. Spannend.